Er rijden hier nu nog auto's op de N369 tussen Droegenham en Koortsetillen en de andere kant op. Maar de aankomende 2 weken is dat net meer zo. Deze bregen in de Hegediek zal 2 weken lang afsluiten wijzen voor al het verkeer. Automobilisten, fietsers, voetgangers, maar ook het skipveerverkeer zal er last van hebben. Het beweegbare deel van de bregen wordt met meerdere betonpalen verstevigen en ook het hele bregendek wordt vernaaid. Voor fietsers en voetgangers is er deze oplossing betocht. Een pont die tussen 6 uur maas en 10 uur jongens hield die heen en weer vaart. Er kunnen 12 passagiers tegelijk aan boord. Automobilisten moeten een eind verderom. Zij kunnen via Bregenblauw verlaat bij Augustinus gaan als het aquaduct in Burgum omrijden als via de Bregen in Burgum. Het goede nieuws is dat de verkeersregelinstallatie en alle beperkings van 4 september al hielendal opheft worden. En al het verkeer werd zonder vertraging over de Bregen heen kan.